ondernemers die interesse hebben voor het Fonds voor Kleine en Middelgrote Ondernemingen zijn gisteren in het Cultureel Centrum Suriname geïnformeerd over de diverse mogelijkheden. Het KMO-fonds is een van de initiatieven van het ministerie van Handel en Industrie om ondernemerschap te stimuleren. De aanwezigen kregen middels presentaties inzichten over de toegang tot dit fonds. Nancy Riedewald van het ministerie van Handel en Industrie vertelt meer over de informatieavond. De bedoeling van deze avond is dat ondernemers en geïnteresseerden informatie krijgen over het KMO-fonds. Dat is een fonds vanuit het ministerie van Handel en Industrie. KBCS Kingdom Business Community heeft gemeend om een floor te openen voor informatie, zodat ondernemers geïnformeerd kunnen worden over mogelijkheden, financieringsmogelijkheden. En vandaar dat meneer Cario Riggio hier een presentatie heeft gehouden namens het KMO-fonds om de aanwezigen te informeren. Daarna zal er zelf vanuit Kingdom Business Community Suriname een presentatie plaatsvinden waarin mensen gaan horen wat Kingdom Business Community is. Voorts hebben ondernemers de gelegenheid om presentaties te houden over hun eigen bedrijven. En aan het eind van de avond is er een minibeurs. Tijdens de minibeurs hebben de aanwezigen de ruimte gekregen te netwerken met elkaar. Een van de ondernemers, Fulger Isaias van de DAC Consultancy en Trainingen, was een van de participanten aan de minibeurs. We doen mee om dus alle participanten in te lichten over wat Leden Consultancy en Trainingen eigenlijk doet. We zijn een consultancybedrijf die dus ondernemerschapstrainingen verzorgt aan startende ondernemers, maar ook gevestigde ondernemers. En we verzorgen ook trainingen op het gebied van financieel beheer aan dezelfde doelgroep. Een van onze unieke producten is dat we dus huiswerkbegeleiding bieden aan studenten op GLO, VOJ en VOS niveau. En we hebben dus twee hele unieke producten ook, namelijk My Business Year, waaraan startende ondernemers kunnen deelnemen. We focussen namelijk op drie elementen, marketing, ondernemerschapsoriëntatie en finance. En het is dus een traject voor startende ondernemers die hun onderneming willen boosten. Het tweede uniek product dat we bieden is TAP, Talk About Business, waaraan ondernemers kunnen deelnemen. Je komt dus gewoon bij ons op kantoor, waarbij we samen met jou van gedachten wisselen over een idee, een product of dienst die je op de markt wilt brengen en een andere aanpak die je ervoor wilt creëren. De ondernemer Fulger Isaias van de DAC Consultancy over de informatieavond over het KMO-fonds en de minibeurs, georganiseerd door het ministerie van Handel en Industrie.